Onder eind van de middag wordt in Amsterdam bekendmaken of Ljouwert in 2018 culturele haardstad van Europa wordt. Ook Eindhoven en Maastricht binnen garingmakkers. De internationale jury had deze weekend nog een lijst te maken om alle drie steden om te zien of ze klaar binnen met de organisatie. De bekendmaking is om 4 uur live te zien op televisie. De provincie zou boeren in de toekomst dwingen matten om de grijdevoegelsbetten te beschermen. Dat vindt het Bond van Frieske Vogelwachten en de stedenfractie van GroenLinks. Bescherming van grijdevoegels en het vrije ondernemerschap van boeren blijven een drege combinatie. De binnenboeren liet haar bedrijfsviering succesvol keppelje om bescherming, maar toch rint de vogel staan waarom. De bouw van een Nijtialf maakt zo gauw als mogelijk los. Dat vinden omwenners van de Ierstempel. Justejoen waren zij informeerd door de gemeente en de directie van Tialf. De bouw begint in april hier en in het winterseizoen kan er gewoon reetrieden worden op Tialf. De politie zet voor heel dit meer zaken burgernet in. Via wie verlien waren met name sms-berichtjes verstuurd waarin vregen waard om u te zien naar vermiste persoon, maar nu geldt dat ook voor dieven. Burgernet is de ordinieren een volwaardig opsporingsmiddel van de politie worden. Joert is een campagne uiteenzet om nog meer deelnemers te krijgen. Na een warme simmerdij is er joenen vannacht kans op Rijn en mogelijk tonger. Het wordt een gratis fuftje. Monodij zinnen en meest droeg waar. Er zit een matige zuid-zuidwestenwind met temperaturen tussen 23 en 24 graden.